We gaan er terug, want Aroene Waasje is er afscheid van Markant Friesland. En dat wie een stichting die het zo'n jaar lang museum in wat heeft Friesland Mijnwaard verbonden had. Het wie in de skiestienst in Verwarden en daar was het feestelijke afsluiten, maar de presentatie van het boek De Grote Verhalenreis van Mark en Ant door het land van Markant. Het is kreun van het Trofere Damhuis en bij ons in de studio is Jacob Bosma, coördinator van Stichting Markant Friesland. De organisatie achter dit mooie project. Welkom Jacob. Ja, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Kist u misschien eerst even meenemen wat is precies Markant Friesland? Nou, Markant Friesland is in de tijd, kijk, zei Santje Lien, is dat oprichten om een schakel te wijzen tussen de 4 gemeenten van Matis Friesland en de musea. Niet al jaren, of de meest met al je vrijwilligersorganisaties. En die hebben al je vraagstukken, de financiële vraagstukken, met vrijwilligers, met de exploitatie. En er wie behoefte aan iemand die daar wat meer verstand van heeft, wat meer mensen bij elkaar zetten koer om dan daar het oer te hebben. Dus de museums bij elkaar zetten en daar zien wat speelt er nou krijgt. En dan naar oplossingen zie je met elkaar richting de gemeenten of oorlogssubsidiehouders om goed te kunnen functioneren. En dat is slagen, want je bent er nog mee ophouden. Ja, de missie is compleet. We kunnen mee ophouden. Dus, goeie dingen bereikt? Ja, zeker. We gaan natuurlijk in de PR hebben wat dingetjes dwanken. Wat met educatie, dus wat projecten met het voortgezet onderwijs hebben we dingen. We hebben projecten met basisonderwijs dingen. Dus dat we naar museum die vooral iets met die doelgroep wat we doen. We hebben met vrijwilligersbeleid gewoon geweest. Dus de musea die gaan nou hulpmiddelen om goed vrijwilligersbeleid te schreeuwen. En ook om op zoek te gaan naar de juiste vrijwilliger op het goede plak. En zo hebben we in al die jaren hebben wij Mark en Ant gewoon. Die een jongetje en een vrouwke uit deze regio. Die het al jaar avonturen beleefde in de musea. Fictieve persoon. Die musea werden om elkaar verbinden terug activiteit. Dus mij een speurtocht bijvoorbeeld. Of mij we gaan een app hebben gewoon. En nu hebben we dus een boek maken over Mark en Ant. Ja, waarom dit boek dan, Jacob? Want Him cent oerlijk, ik zou zeggen. Nou, dat net, nee. Want Okay. even een boekmeidje en dat kost je mij, wat kost dat niet? De vraag wie van kunnen wij iets van de musea bedenken die de musea in Matis Friesland met elkaar verbindt. Wat bij de doelgroep gezin, jonge baan, post en waarbij de samenhang wat naar voren komt, maar eigenlijk de unieke verhalen en die bij de musea zelf jaren. Ja, daar had u een verhaal. Wat verhalen staan er niet? Wij maar gewoon denken bijvoorbeeld. Nou ja, het is een voorbeeld. Ik ben er even blij, even een stuk in spieken, want ik ga hem op in de Holland natuurlijk. Nou, bij het Viskershuisje in Moddergat bijvoorbeeld. Ik heb het even stilstaan bij de ramp van Moddergat uit 1883. En de meeste mensen die kennen het verhaal net. De meesten die het verhaal wel kennen dan het verhaal van Gerben Basteleur die dan wonderbaarlijk hoe liep het. Maar Mark en Ant hier het verhaal eventjes door de eigen van een jongetje van Vietje wat mij geeft. Op een simpele manier bijvoorbeeld. Nou, net op een simpele manier, maar meer op de wat bij de doelgroep past. Dus door de eigen het binnen 2 baan. Ja. En ik jaren het verhaal van een baan. Ja, maar het is net een boek al in het verband, hoor. Want ik ga alleen van squalen en misschien pakers en bijpassheid. Want er zit ik doe blad niet. Zeker, ja. Opdrachten bijvoorbeeld. Het is een boek was lezenkist en was van genietjekist. Maar kist ik mij het boek naar een museum te gaan en daar leuke opdrachten van die passen bij het verhaal. Kist ik tussen onderslag met die opdrachten bij het verhaal. Het is samenmaken dat als zelf een verhaalverteller of schreeuwer worden worst. Dat er al je leuke opdrachtjes en tips en trucjes uit helje kist. Dus ik om die zelf, ik voor baan of volwassenen of voor squalen is de uitdaging om dan die zelf te ontwikkelen als schreeuwer. Ja. Inspiratie haal je uit het boek.
Ja, want nog staan volgens mij net alle musea erin. Hè? Een stuk of trekje? Markant Friesland die ondersteunt 21 musea. En het tretje ervan gaan zijn van wij door mij onder het boek. Oké. En nou ja, stel voor dat. Hè? Er zijn natuurlijk mensen die denken wat wekking dat boek bijvoorbeeld dat wij hebben. Want zo is een keer. Is er een soort website waar ze de aan de kinderen bijvoorbeeld ook al in hoe dit boek of maar ze naar zoals wijzen? Nou ja, ik ga naar een van de musea daar in de regio. En dan vers dat het boek daar te koop is. Dat is het makkelijkste. Haast ik met in hand. Ja, juist. En het boek is nou dus. Kijk, Joen had het dan echt dat de mensen mij de Bennenboeken wieken? Nou ja, dat kwam natuurlijk wel correct. Net samen. Net mij toch dus. Nee, dat wiek gewoon helemaal plant natuurlijk. En de kinderboekenweken, dat thema is vol avontuur. Nou, en dit boek, dat zit echt vol avontuur. Dus ja. Maar het is dus net een boek alleen verliezen ben, maar ik verouderen. Ik denk dat dit ik heel leuk vind. Ja, hè? Ja. Want haast u direct wel mij werken op een boek of nee? Ja, ik kijk mij werken, ja. Wat in de redactie, wat tips. En ik ga natuurlijk alles op Biemel gebracht als coördinator van Markant Friesland. Dus contact met de schreeuwster, contact lezen met de vormjouwer. Er binnen natuurlijk een portofoons die mij geholpen hebben. Dus daar, dat wie meer rol daarin. Ja, en wat is krooster? Kun je daar ook wat meer over vertellen dan? Want Vera Damhuis? Vera Damhuis, dat is een fantastisch mens uit Grauw. Illustrator en verhalenverteller. En zij had altijd in het onderwijs werkzaam best. En is nou vooral de laatste jaren in de musea om educatieve programma's te schrijven. Dus dat past heel mooi bij dit boek. Ja, dus hij weet wel hoe het hamert eigenlijk. En voor de jeugd, maar ook voor het skroom van alle dingen. Zeker. Makkelijk verhalen te maken. Ja. Nou, steeds maar kan dus ophouden. Ja. Verder komt er eigenlijk net een andere stichting of weet ik voor. Nee, dat hangt dat bij de musea. De musea waar ergens behoefte aan had. Of de regio had behoefte aan een soort tussenpersoon. Of iemand die de musea verbindt. Nou, dan moet dat maar oppakt worden. Ja, nou, weet wat het al die wordt, Jacob. Maar je dank je dat jij die was bij ons. Ik heb te vertellen natuurlijk over het boek van het spannende boek, ik zou zeggen, want er zitten wel echte verhalen in dat echt in museum dus om jou een gebeurd is, maar je kunt je fantasie direct bij broeken, ik zou zeggen. Het zijn echte verhalen die uit de musea komen en het verbindende verhaal, wat over het hele boek, het is een fantasieverhaal wat Vera erbij betoogd had. Nou, tegen dank en succes met de verkeer van het boek. Mooi, dankjewel.